Hallo en welkom iedereen. We kijken uit naar de wedstrijd hier in het Emirates Stadium. Ook bij deze wedstrijd kunt u weer luisteren naar het commentaar van Jeroen Gruter, collega hier naast me, en mijzelf, Siert de Vos. Het is Engeland dat het opneemt tegen Frankrijk. Nou Siert, ik ben heel benieuwd hoor, wat deze teams ons gaan voorschotelen. Ik heb het gevoel dat we naar iets moois gaan kijken. De coach heeft de keuze laten vallen op deze 11 namen. Hun aanvallen zullen vooral door het centrum lopen. Althans, daar ga ik vanuit. Gezien deze 4-4-2, inclusief een ruit. Ja, dat denk ik ook, Siert. Maar vergeet de rol van de vleugelverdedigers niet. Die zul je af en toe zien opkomen over de flank. Het wereldkampioenschap van 2018 in Rusland was Kylian Mbappé een van de grote nieuwe sterren. Hij was van grote waarde voor het Franse elftal. Ja, vooral in die wedstrijd tegen Argentinië natuurlijk. Hij maakte toen, net als Pelé, 2 doelpunten in 1 WK-wedstrijd als tiener. Want hij was op dat moment nog maar 19 jaar. De opstelling van de tegenstander. De formatie waarmee ze het veld betreden is een 4-3-3. Dus met 3 middenvelders en 3 aanvallers. Ja, in tegenstelling tot 4-2-4 heb je bij dit systeem een extra middenvelder ten koste van een aanvaller. De fans hebben er zin in hier in het Emirates Stadium. En we zijn begonnen. Sterk gespeeld, goed afgeschermd. Hocus pocus, wat een tovenaar. Pure magie is dit. Wat een spectaculaire beweging. Wat gaat hij hiermee doen? En dan een voorzet vanaf de vleugel. Die bal is hij kwijt. Kan maar eens een kans opleveren. Voorzet wordt teruggelegd. Die paas had hij eerder verwacht. Als die paas was aangekomen, dan zou het gevaarlijk zijn geweest. Die bal weet hij goed onderscheppen, goed opgesteld. Dit moet een doelpunt worden. Doelpunt! Zo, dat zit bezig. Vroeg in het duel komen ze al op een 1-0 voorsprong. Het begint natuurlijk allemaal met een efficiënte actie. Niets op af te dingen. Maar vervolgens wordt die speler stevig aangepakt door de verdediging. En eigenlijk is het dan heel knap dat hij zijn evenwicht nog weet te bewaren. Want het is gewoon ijzersterk dat hij de bal dan toch nog weet binnen te werken. Het eerste doelpunt is gemaakt. De stand is 1-0.
Grégoire de Frel. En Frankrijk zet weer een nieuwe aanval op. Weer een balletje heen en weer. Heel geduldig spelen ze nu op zoek naar een opening. Vrije trap op een wel heel interessante plek. De bal ligt op een mooie plek hoor, om de gelijkmaker te produceren. De bal komt in de muur terecht. Moussa Dembele. Oh, helemaal gestrekt. Wat een redding zeg. Ja, het is lang geleden, maar zo stopte Jan van Beveren ze vroeger ook. De bal komt voor in het 16 meter gebied. En de keeper pakt hem met alle gemak. Met die actie komt hij weer in balbezit. Hij gaat verder. Oh, wat een kans! En er gaat er weer één in. Och, wat een luxe! Een voorsprong van 2 doelpunten. Dat is toch lekker voetballen? Ja, en nu is toch wel het moment gekomen voor de tegenstander om er ook eens iets tegenover te stellen. Counteren, dat is een kunst. Er zijn niet veel ploegen die dit beheersen zoals deze ploeg. Kijk eens hoe snel er wordt omgeschakeld. Wat een mooie actie zeg van die speler. Hij creëert eigenlijk zelf de kans met die uitbraak. Voor de verdedigers geen kans om hem af te stoppen. En dan scoort hij uiteindelijk. Tegenstand, nee, die komt er niet bij. Les Bleus krijgen een vrije trap. Hiermee moet je uitkijken. Ze kunnen snel uitbreken nu. En met de bal aan de voet de uitbraak. Moet nu een keuze maken. Er was een mogelijkheid om te schieten. Maar het werd een doeltrap. Even terugkijken hoe die bal in het doel ging. Ja, dat was natuurlijk een daverende uithaal. De keeper kan doen wat hij wil, maar die komt er natuurlijk nooit bij. Ze profiteren van deze pass. En de bal ligt in het net. Het overwicht op het veld is nu wel heel duidelijk terug te zien in de score. Ja, de voorsprong is nu nog groter. Eén team maakt hier de dienst uit. Het staat 3-0. Grégoire de Frel. Een zwakke paas. Linea recta naar de tegenstander. Op de paal en dus verder. Ja, dit is gewoon pech. Wat een pech. De keeper die kon er met geen mogelijkheid bij. Maar dan heeft hij het geluk dat er toch geen goal is. En dat is pech voor de speler. Maakt een mooie onderschepping bij die paas. Mogelijkheid voor een snelle uitbraak. Een kans om te scoren. Nu moet er iets gebeuren. Doelman ertussen, spel gaat verder. Ja, die is goed raak zeg. Een prachtige counter. Dus ze maken het geweldig af. Dit is gewoon niet te verdedigen. Ja, we kunnen er niet onderuit dat we ook de rol van de doelman belichten. Want die gaat niet echt vrij uit. Hè? Hij houdt de bal weliswaar tegen, maar
het vervolg is dan zo slecht. Je moet ook voor zorgen dat de bal niet op deze manier weer bij een tegenstander terechtkomt. Trappen af met 4-0. Het krachtsverschil is duidelijk. Goed ingeschat hoor, die bal. Balverlies door de tegenstander. Ibrahima Konaté. Grégoire de Frel. Hij let goed op en onderschept die paas. Na die tackle is hij de bal kwijt. Hij weet die paas te onderscheppen. Goed opgelet. Ruim baan op de vleugel. De aanval loopt dood als de bal bij de tegenstander belandt. En daar gaat hij voor de uitbraak. Op de brommer lijkt het wel. Geweldig doelpunt, echt. Je zou kunnen zeggen dat dit een schoolvoorbeeld is van een geslaagde counter. De omschakeling, de afgemeten, ja, ik mag wel zeggen fantastische paas, alles goed. Hij was er opeens vandoor en de verdediging had niet echt een antwoord. Het gaat om die individuele actie, heel mooi. En dat bekroont hij dan met een doelpunt. Ze zijn erg sterk uit de startblokken gekomen en hebben in de eerste helft deze voorsprong opgebouwd. Grégoire de Frel. Valentin Rongier. Gaat dit wat worden? Het loopt nu goed af. Mooie mogelijkheid om voor te zetten. Zo'n paas moet je niet aankomen. Die is voor de tegenstander. Mogelijkheden voor een counter. Kiepertje, wat doe je nou? Hij levert de bal gewoon in bij de tegenstander. Grégoire de Frel. Kan er zomaar in. Bam! En dat is een mooi doelpunt. Het begint natuurlijk allemaal met een efficiënte actie. Niets op af te dingen. Wat een mooie actie, zegt van die speler. Hij creëert eigenlijk zelf de kans met die uitbraak. Voor de verdedigers geen kans om hem af te stoppen. En dan scoort hij uiteindelijk. Vijf tegen één. En we voetballen weer verder. Wat gaat hij nu doen? Hij schudt het tegen. Hij pakt de bal en begint aan uitbraak. En dat is nummer 3. Nu zet hij gewoon een hat-trick op zijn naam. De verdediger totaal het bos ingestuurd. Ja, die actie was gewoon perfect uitgevoerd. En dan de afronding. Ja, het oog misschien wel eenvoudig, maar zo makkelijk was het nog niet hoor. En bij deze aftrap is de stand 6-1. Hij pakt de bal af met een knappe actie. Doorgebroken met de bal. Goeie ingreep, maar het gevaar is nog niet weg. Nou, dat de Britten kunnen scoren, dat wisten we al. Maar dat ze dat op zo'n mooie wijze zouden doen. Ho, ho, good heavens. Nou, hier nog eens de herhaling. Moet je nou toch eens kijken naar die uithaal. Ho, ho, ho.
Wat een hard schot, zeg. Ja, ik snap wel dat de keeper deze niet uit het doel weet te houden. Heerlijk toch, al die doelpunten. Eén team is duidelijk de baas. Drie minuten blessuretijd wordt erbij geteld. Valentin Rongier. Ibrahima Konaté. Frédéric Gilbert. Valentin Rongier. Grégoire de Frel. Mooi langs de tegenstander. Bal wordt teruggelegd op het teamgenoot. Ja, het gevoel langs de doelman geraakt. Ah, dit is de goal waar we voorlopig geen genoeg van krijgen. Hè? Het begint allemaal bij die prachtige paas waarbij de bal precies op de goede plek terechtkomt. Precies op de juiste plek. Ja, zo wordt scoren wel een makkie. Hè? We gaan rusten. De eerste helft was in ieder geval voor één team een feest. Deze speler, ja, je kunt niet anders zeggen, speelt een hele fijne wedstrijd vandaag. Als deze speler in je 16 opduikt, ja, dan moet je daar als defensie meteen bovenop springen. Anders heb je binnen de kortste keer een tegentreffer om je oren. En dat bleek vandaag maar weer eens. En dan nu de tweede helft. Ik weet niet wat jouw verwachtingen zijn, Siert, maar ik denk niet dat de machtsverhoudingen opeens heel anders zullen zijn. Bal over de lijn. Corner gegeven. Hij neemt hem kort. Valentin Rongier. Oh, kans van korte afstand. En het doelpunt voor Frankrijk. Yes, oui. Niets aan te merken op deze treffer. Werkelijk onberispelijk gedaan. Hij was er opeens van door. En de verdediging had niet echt een antwoord. Het gaat om die individuele actie, heel mooi. En dat bekroont hij dan met een doelpunt. Voor de neutrale kijker is het een heerlijke wedstrijd. Voetballen op de score. En we krijgen een hoekschop. De bal komt voor het doel. Bovenin, het spel loopt verder. Daar is ruimte op de vleugel. Waar was de doelman heen? Onzichtbaar geworden. Je ziet wel vaker dat een keeper mee naar voren komt aan het slot van de wedstrijd. Meestal zonder resultaat overigens. Ja, maar dit is de regel op de uitzondering, hè? Wat een goal! Het is duidelijk dat één team de dienst uitmaakt in dit duel.
heerlijke beweging. Ja, en ook nog zijn man uitgespeeld. Valentin Rongier. Zou wel eens wat kunnen worden. Hij gaat verder. Hij moet zich helemaal uitrekken om die redding te maken. Hoekschop komt midden in de 16 terecht. Hoi, de verdediging heeft hier grote moeite mee. Mogelijkheid voor een snelle uitbraak. Dat wordt sprinten voor die verdedigers. Wat kan hij hiermee? De doelman zit ertussen. Oh, wat een ongelofelijke kans. Die had erin gemoeten. Maar ja, ook sterk gekiept hoor. Gevaar is geweken, de bal is weg. De bal blijft in het spel. Ze ruimen de bal op voordat hij kon schieten. Moussa Dembele. De verschillen op het veld zijn werkelijk gigantisch. Kijk ook maar eens naar deze statistieken. Ze hebben geen enkele moeite om door de verdediging heen. Hier, opeens, het moment om uit te halen. Uitstekend verdedigd hier. Schotkans verijdeld. Bal kan er gewoon in. Nee, net niet. Hij raakt het toch wel mooi, hoor. Ja, zeker zie je het. Met gevoel geschoten. Maar ja, dan belandt hij uiteindelijk toch niet tussen de palen. Twee nieuwe spelers mogen het gaan proberen. Hij rukt verderop. De bal wordt voorgegeven. En die bal is voor de keeper. Sterk geanticipeerd op die kopbal. Hij weet het schot tegen te houden. Een kans op een counter. Moussa Dembele. De tegenstander weet hem niet af te stoppen. Andrej Gignac. Wat een snoek daar. Zeg, geweldige redding van deze keeper. De bal komt voor het doel. Over een behoorlijk afstand gekopt die bal. En het scheelt niet eens zo heel veel. Maar ja, wel naast uiteindelijk. Koekoek, hij is er voorbij. Ja, mooie redding van de keeper hier. Het was toch wel buitenspel. Maar toch lekker om die bal zo tegen te houden. Ze hebben besloten nu het team aan te passen. Gignac. Camavinga. Gignac. De scheidsrechter heeft het gezien, maar de Franse aanval mag verder. Vervolgt zijn weg naar het doel. Redding. Bal nog binnen de lijn. En dat is nummer 3. Nu zet hij gewoon een hat-trick op zijn naam. Nou, hier zit het eigenlijk gewoon enorm tegen. Bij die eerste inzet zat de keeper er goed bij. Dat was het probleem niet, maar
Met wat pech komt de bal dan toch in het doel terecht. Ja, dat moet gezegd. Er zit helaas weinig spanning in de wedstrijd. Camavinga. Valentin Rongier. Hij zit er goed tussen bij die pas. Ze kunnen snel uitbreken nu. Oei, te veel man voor de bal nu. Helaas, ja, dit doelpunt gaat hier door. Ik denk dat ze het wel wisten. Maar even lekker om hem dan toch nog te maken. Maar ja, die werd dus gevlacht. Ja, maar zo verschilde dat niet. Misschien dat ze toch echt dachten dat hij wel zou gaan tellen. Zijn arm ging naar de bal, oordeelt de scheidsrechter. Ja, en ik denk dat de arbiter dat goed heeft gezien. Hij houdt het schot tegen. Oei, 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 oei. Dit is Hens. Dit kan gevaarlijk worden. Ja, wat een domme actie om daar Hens te maken. Daar komen alleen maar problemen van. En dat is een mooi doelpunt. Ja, daar staat die doelman sprakeloos. Heeft geen antwoord op die mooie vrije trap. Ja, zie je, dit soort doelpunten, dat is weergaloos. Ik kan daar ongelimiteerd naar kijken. Hij trapt die bal echt schitterend, hoor. Over de muur heen, maar met een prachtige curve naar het doel toe. Daar moet je ontzettend veel gevoel voor hebben. We worden getrakteerd op een ongelooflijke hoeveelheid doelpunten vandaag. Zo, die heeft vanmorgen weer de wandelschoenen gepoetst. Iñak, zwak verdedigend werk. Die bal weet hij goed onderscheppen, goed opgesteld. Ruimte voor de counter. Dit moet een doelpunt worden. Ratatatata, hier zit alles in. Een plaatje van een omschakeling. Hup, de Brommer staat er. Springen, tak, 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 goal. Ah ja. Een schitterende goal. Ze profiteren maximaal van hun snelheid en dan slaan ze genadeloos toe. Dit is nog eens toeslaan vanuit de tegenaanval. Een messcherpe counter. En van die afstand mag je niet missen. En dat doet hij dan ook niet. Lekkere goal. Nog 10 minuten in de reguliere speeltijd. Wat een doelpuntenfestijn, zeg. We hebben niks te klagen. Hij is er voorbij. En dan nu een mogelijkheid voor een snelle uitbraak. Oh, dit is van een schoonheid met een stiftje. Het begint natuurlijk allemaal met een efficiënte actie, niets op af te dingen. En wat die speler vervolgens met de bal doet, is helemaal van grote schoonheid. De bal met een fraaie boog over de doelman heen, in het doel. Subliem. We worden getrakteerd op een ongelooflijke hoeveelheid doelpunten vandaag. Over 7 minuten is de reguliere speeltijd voorbij. Niet goed gedekt, hij is de tegenstander kwijt. Goed gedaan van die doelman.
Valentin Rongier. Mogelijkheden voor een counter. Wordt deze uitbraak nog afgemaakt? Het spel wordt alsnog stilgelegd. Er is geen voordeelsituatie. Gevaar geneutraliseerd met die actie. Houdt de bal vast. Hij gaat er voorbij. En daar is toch nog een doelpuntje voor ze. Een schrale troost voor de supporters. Ja, nou ja, oké. Ze doen toch nog hun best om er iets van te maken. Ja, zie je, deze moeten we nog maar eens een keer gaan bekijken, hoor. Ja, de verdediging had daar totaal niet op gerekend. En vervolgens is het een kwestie van uithalen. En dat doet hij met een kiezelhard schot. De doelman kan daar nooit op tijd bij. Uitstekend afgerond. Wat een doelpuntenfestijn, zeg. We hebben niks te klagen. Kijk, dat is goed onderschept. En nu wordt het oppassen. En dat is nummer 3. Nu zet hij gewoon een hat-trick op zijn naam. Ja, dat is de hat-trick. Dus de wedstrijdbal mag na afloop mee naar huis. En laten we eerlijk zijn, Siert. Het is verdiend, hoor. Hij is de hele wedstrijd een plaag voor die verdediging. We worden getrakteerd op een ongelooflijke hoeveelheid doelpunten vandaag. Camavinga. Schiet kans. Ja, die is raak. Maar ja, dit doelpunt gaat ze natuurlijk niet redden. Ja, ja, het duel is natuurlijk al lang verloren. Maar toch nog een beetje genoegdoening dat ze een goaltje meepikken. Toch nog een treffer vlak voor tijd. Want de scheidsrechter zal zo wel affluiten. Maar meer zit er voor hen niet in, vrees ik. Nee, er is niet genoeg tijd meer om de score in hun voordeel om te buigen. Wat een doelpuntenfestijn, zeg. We hebben niks te klagen. Blijft aan de bal. Doorgebroken met de bal. Een stiftje. Ja, applaus voor die doelman. Ik ga staan. We staan, gaan allemaal staan. Jeroen, staan. Ik sta. Absoluut, ja. Schitterend. Oog in oog met die speler. En toch weet hij dat doelpunt te voorkomen. Formidabel. Iñak. Deze thuiswedstrijd zit erop. De overwinning is binnen. Ja, dit is nou, zoals je dat mooi omschrijft, een klinkende zegen. Ze hebben op alle fronten laten zien wie de baas was op het veld. Gewoon uitstekend gespeeld.